Karin, ik heb een kleine cadeau voor u. Als de familie Achim bij u komen, je gaat het zo gemakkelijker, zonder stress. Je gaat het boekje open en beginnen in de keuken eten te maken. Oh, zalig. Dus die, we staan erbij. Voilà, ze heeft in Koerdisch ook geleerd. Op te doen, hè? Ja. Dat is ja? Dus die we staan. Ah, beste wel samen. Oh, dat is echt van jou. Ja. We gaan dat hier ook open doen. En we hebben dat ook hier streven. Wij filmen dat even misschien. Ja. Mag dat ook iets zeggen, hè? Oh, Ja, dankjewel. Ik ga daar inderdaad veel uit leren, want Ja. ik ken daar nog niet zoveel. ja. Dus dat geeft mij ook wel een beetje zo rust, dat ik dat echt recepten heb. Zo, dat gaat echt goed zijn, dankjewel. Proficiat. Heel goed, Caro, dankjewel. Dankjewel.